Hey allemaal en welkom bij een les MVI. En we gaan het dit keer hebben over productfotografie. Nou, voor productfotografie die we thuis gaan doen, gaan we onze eigen studio bouwen. Nou, je hebt van dit soort kleine studiootjes die we ook op school hebben, waar je een greenscreen in kunt maken. Je kunt er een bluescreen in maken. Je kunt er je eigen studio, kijk, je kunt er allemaal van deze filters in hangen. En dan kun je je eigen studio in maken. Kun je heel leuk, mooi iets erin zetten. Nou, ik snap heel goed dat jullie dat thuis niet hebben, dus ik ga jullie nu laten zien hoe je heel simpel zo een kleine studio kunt maken. Nou, wat heb je nodig voor deze opdracht? Twee A4'tjes, plakband en een lamp. Mocht je nou je eigen greenscreen willen maken, dan doe je precies hetzelfde, alleen dan met groen papier. Nou, bij productfotografie is belangrijk dat je een goede achtergrond hebt die mooi doorloopt. Daar wil je proberen om zo min mogelijk schaduws op te krijgen. Nou ja, je ziet daarachter nog enigszins een schaduw. Als ik dit wat anders zou trekken en wat beter zou neerzetten, zou je wat minder schaduw krijgen. En kun je heel mooi een foto maken waar je alleen je object ziet. Wat je eerst doet, is je plakt het eerste papiertje plak je op de tafel vast. Gewoon een plakbandje. Zo. Doe het plakbandje achteraan, zodat je het plakbandje hier niet ziet. Vervolgens ga je nog een twee plakbandjes en die doe je even dubbel vouwen, zodat je dubbelzijdig tape hebt. Dan doe je ze op je papier zetten. Deze doe je ook op je papier. Tweede A4'tje plak je er dan zo op en zet je zo neer. Kijk, zo heb ik mijn eigen studio. Kan ik mooi mijn eigen dingen hierin zetten. Wat hierbij belangrijk is, is dus dat je het plakbandje hier plakt aan de achterkant. Want doe je dat niet, dan kan je papier gaan schuiven. Nu kan mijn papier niet schuiven en dan heb ik mooi dat rondje erin. Nu ik mijn studio klaar heb, hoef ik hem alleen nog maar te belichten. Nu je scène belicht hebt, kun je perfect foto's maken waar je alleen je product in beeld hebt. Ziet er goed uit, toch? Nu je studio klaar is, kun je een scène gaan maken. Want ik wil dat jullie uiteindelijk een foto gaan maken waarin je een scène uitwerkt. Nou, hoe maak je die scène? Gewoon met Lego, poppetjes, knuffels. Maak er iets tofs van. Leef je foto in een classroom en maak er iets heel tofs van. Maak het zo leuk mogelijk, zo tof mogelijk, want dat kunnen jullie. En één ding moeten jullie absoluut doen, confetti.